Kut! Kut! Oh, het zal zijn hondje wakker maken. We zijn een jaar onderweg. Ja. Vind je toch leuk? Ja. Eerlijk antwoorden mag. Ja, ik durf niet anders. Want anders krijg ik weer een deegrol over mijn kop. Ik heb me goed afgericht, mensen. En we zitten hier in Tramp. Ja. We zijn weer terug in Spanje. En met een jaar onderweg te zijn dachten we, het is eigenlijk wel leuk om wat mooie momenten te delen. Om een beetje informatie te geven over onze financiën. Wat het kost in de camper wonen. En ja, wat we geleerd hebben zoal. Ja, inderdaad. Dus, dat gaan jullie te zien krijgen. Ja, en even voor de duidelijkheid. Mijn vrouw heeft alle voorbereidingen van deze vlog gedaan. Dus als er iets fout loopt, bij jou aan. Succes, mensen. Succes. Dat is vooral voor mij. Gaat helemaal goed komen. Ja. Jij mag het editen, dus komt allemaal goed. Komt allemaal goed. Help. Maar goed, laten we starten met de mooiste plekken waar we gefietst hebben. Ja. Maar op nummer 5 hebben we Murcia. Ja, heel mooi. Leuk om te fietsen. Superleuk om te fietsen. Was ook een heel leuk plekje om te staan. Ja, echt genoten daar, alle drie. Zeker best. Superfijn. Fijne parkeerplaats gewoon eigenlijk was het. Ja. En fantastische trails, lekker rustig, prachtige natuur daar. Ja. Ja, top. En op 4. Zo, waar we hier zitten, in Tramp. Tramp! Ja, heel leuke trails, iets makkelijker. Ja. Maar allemaal leuk aangelegd. Ja. En zeker de moeite waard om eens naartoe te komen. Absoluut. Echt een verborgen pareltje. Ja. Hier onder voet van de Pyreneeën. Ja, absoluut. Het is een stukje onder Andorra. Op nummer 3 hebben we Kootjevje. Ja, Slovenië. Was prachtig fietsen daar. Zeker weten. Handig met de uplift in het weekend. Ja, zeker. Vrijdag, zaterdag, zondag kun je daar uplift nemen. En, wat een heel leuke trails. Ja. Technisch, zegt. Alles erop en eraan. Ja. Leuke flow trail. Ja. Ook fijn om te staan met de camper daar trouwens. Ja, inderdaad. Ja, mooie plek. Ja. Dus super. Ja. Nee, echt ook weer heerlijk genoten. Op nummer 2 zal kennen zij. Tutti Frutti. Electric Line. Ja, ons eerste echte bikepark van dit jaar. Ja. Met Lift Access in de Italiaanse Alpen. Prachtige trails, prachtige uitzichten. Ja. Ja, meer kan ik er eigenlijk niet over vertellen. Nee, het is super mooi in de Dolomieten. Dus die bergen zijn natuurlijk super mooi. Dus dat is ook leuk voor de beelden. Nee, enorm genoten. En op nummer 1 staat. Twee plekken eigenlijk. We zitten in dezelfde regio. Ja, dus we hebben ze samengenomen en we mochten er maar 5 kiezen van onszelf. Dus vandaar. La Tuile en Cervino. Ja, onder de Mattenhoorn. Ja. In Cervino. Prachtig uitzichten daar. Ja. Leuke trails ook. Superleuke trails. Ook variatie. Weer al, ook weer al zo een nieuwe. Niet ontdekt pareltje voor veel mensen. Klopt. Iedereen kent Pila en La Tuile, maar ja. Cervino is heel bekend. Ja, mensen, zeker een moeite waard. Ga erheen. Het is zo vet. En ja, La Tuile. La Tuile. En gewoon hele stevige afdalingen. Ja. Prachtig. Absoluut. Mega genoten weer. Onder een Mont Blanc trouwens. Ja, klopt. Ja. Dus ja, dat waren onze top 5. Van het fietsen. Van het fietsen. Ja, we zijn wel lekker gefietst. Ja, dat hebben we al zeker. Buiten dat we fantastisch hebben gefietst. Ja, hebben we ook nog. Ook. Leuke dingen gaan bezoeken. Ja. Zoals onder andere de grotten van Postojna. Postojna. In Slovenië. Ja, waren dicht bij die burcht. Ja, dat waren die gigantisch grote grotten waar je met zo'n traantje doorheen reed. Met een hoop andere toeristen. Ja, inderdaad. Dat was aan het begin van het toeristische seizoen. Moesten we even aan wennen. Maar goed, prachtige grotten. We zijn blij dat het nou terug wat rustiger is overal. Ja, ja. We zijn net 2 van die gepensioneerden. Op 4. Op 4 hebben we de zoutmijnen in Cardona, hier in Spanje. Ja, supermooi. Het was niet zo heel ver van hier, hè? Nee, het was inderdaad niet ver van hier. Ah. Nee,
Dat is inderdaad heel leuk en zeer interessant om te zien. Ja, iets minder toeristisch. Ja. Erg mooi. Zeker vast. Ook een leuke rondleiding. Ja. We stonden ook op een mooie plek, by the way. Ja. Dus, nee, super, super. Dik in orde. Zeker. Even spieken. Op nummer 3 staat een van mijn favorieten, Kasteel van Messino. Yes. Dat is trouwens een van onze eerste bezichtigingen dat we deden. Dat staat nog altijd in onze top 5. Ja. Wat een prachtig kasteel, groot, bijna droomkwaad gespeeld. Ze hebben wel prachtige beelden opgeleverd. Dus, nee, dat was superleuk daar. Ja. En, ook zeker een aanrader. Ja. Als je daar in de buurt bent, zeker naartoe gaan. Op nummer 2 hebben we mijn favoriet. Verrassing, verrassing. Monasterio de Piedra. Die prachtige watervallen. Oh, dat vond ik toch zo vet. Dat vond ik toch zo mooi. Ja. Ja, daar heb ik echt enorm genoten. Ja, dat waren echt wel de mooiste watervallen die we gezien hebben. Ja, absoluut. We hebben er natuurlijk veel meer gezien, maar deze zijn het meest bijgebleven. Ja. Heel mooi park. Alles goed verzorgd en netjes. Echt absoluut een aanrader. Ja. En het was ook niet zo druk. Misschien dat we nog wel eens terug gaan. Ja. Het was wel heel mooi. Ja, absoluut. Ja. En op nummer 1 hebben we het Alhambra. Ja, het kasteel in kastelen. Ja, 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 inderdaad. Dat is echt super mooi. Ja. Dat was s'morgens vroeg, we moeten opstaan in de kou. Dat was koud. Ja. Maar was prachtig om te zien. Ja. En zeker de moeite. Absoluut de moeite. Ja. Mensen reserveren, ook trouwens met de grotten van Postojna. Dus ja. Ja. En wij hebben buiten onze bezichtigingen nog meegemaakt. We hebben op hele fijne plekken gestaan. Waar het prachtig was qua uitzicht, fijne sfeer, lekker in de natuur. Daar houden we van. Lekker rustig. Ja. En daar hebben we ook een top 5 van. Ja, maar op nummer 5 van onze prachtige plek is zo. La Pesa. Met prachtige uitzichten, de dam. Ja. En het was gewoon lekker prachtig. We konden de besneeuwde bergtoppen van de Sierra Nevada nog zien. Inderdaad. Ja. Het was ook helder weer. Ja. Supermooi. Echt supermooi. Leuk om te wandelen met ons ventje ook daar. Ja. Dus ja, dat was absoluut een top 5 waardig. Dus of hier staat Busselt, aan het prachtige kasteel van Busselt. Ja. Dat stond ook net achter het kasteel, trouwens de intro van onze vlog. Ja, dat is de intro van onze vlog. De camerabeelden zijn daar opgenomen. Ja. De dronebeelden bedoel ik. Ja. Fantastisch dat je droont, trouwens. Ja. En op nummer 3 staat... Cardiel. Daar stonden we helemaal alleen. Ja. We hadden een heel dorp voor ons alleen. Klopt. Samen met de gieren. Ja, prachtige gieren gezien. Ja, zeker. Heel vet. En, echt vet. Daar heb ik een van de cursussen van CryptoCoiners gedaan. Klopt. Ja, absoluut. Weer al een stuk wijzer geworden. Ja, inderdaad. Maakt ons leven ook mogelijk. Ja. En hey, heel fijn plekje. Echt mooi. Met die half vervallen huizen. De kerk is er wel een stuk gerenoveerd. Dus echt heel speciaal. Ja. Heel speciaal. In the middle of nowhere. Fantastisch. Ja. En dan hebben we op nummer 2 Cervinia. Ja. Onder de Matterhorn. Yes. Het was niet de meest romantische plek, maar het had prachtig uitzichten op de bergen. Klopt. Ja. Echt Matterhorn, elke morgen. Ja. Oh. Prachtig zie. Zo mooi daar. In de middag was hem meestal bewolkt. Ja, klopt. Oh, wat een prachtige plek. Met Lago Blue, niet verder vandaan. Superleuke wandelingetjes met ons ventje weer. Echt genoten. Echt een hele fijne plek. Ja. En op nummer 1 staat... Uiteraard! Durkal. Dus. aan de prachtige kloof. Ja. Net onder de voet van de Sierra Nevada. Ja. Was echt prachtig daar. Ja. Alleen terug naar boven geraken was een beetje spannend. Een beetje veel spannend. Ja. Off-road. Redelijk stijl, veel losse stenen. Ja. Spijt dat je dat niet hebt opgenomen. Dat klopt, ik had moeten filmen, sorry mensen. Maar ja, dus dat waren onze top 5 van een prachtige plek. Ja. Ik moet zeggen, waar we hier nu staan is ook wel heel mooi en leuk. Ja, zeker weten. En leuke mensen leren kennen. Ja, zeker weten, absoluut. Michel en... Sanne. Sanne.
Michel en Sanne. Ja, klopt. Ik ken de namen, hè. Het zal ooit wel beteren als ik op mijn graf lieg. Ah, ik wou dat zeggen. Maar goed, in de tussentijd heb je gelukkig mij. Voilà, ja, en ik heb voor de rest heb ik jou. Ah. Dus dat is een mooie evenwicht, vind ik. Ja. In ieder geval, nee, super fijne plek. En dan hebben we nog fijne plekken voor... Onze vriend, Nesta. Ja. Die profiteur. De grootste profiteur aller tijden. Oh. En dan hebben we ook nog de plekken van Nesta. Hé, hey, dag vriend. Ja, hè. Dus, op nummer 4. Sta, het Gardameer, waar ons vriendje lekker in kunnen zwemmen. Zeker weten. Een van de eerste plekken. Ja, inderdaad. Een van de eerste werken ergens. Ja. Want we gingen lopen van de kou in het noorden. Ja, inderdaad. Ja. En hij heeft hij al heerlijk kunnen genieten. Ja. Het was nog rustig daar toen, dus dat is fijn. En op nummer 3 staat zwemplek. Kranjska Gora. Ja. Net in Slovenië. Net na de dingenpas. We noemden de pas nu weer al. Maakt niet uit. Nee, maakt niet uit. Maar daar hebben we inderdaad spijt dat we toen onze zwembroek niet mee hadden. Nee, hadden we lekker ook mee kunnen zwemmen. Ja, ja. Inderdaad. Het was wel heel lekker. Ja, zeker. Zeker. Absoluut. En mooi helder water. Ja. Ja, dus ook super fijn. En tussen de bergen en nou, fantastisch. Op nummer 2, sorry. Summerkasser. Ja. Daar heet hem. Het was niet fantastisch fietsen. Maar onze vriend vond het super, super, super geweldig. Ja. Voor daar te zwemmen. Die heeft zo genoten daar, echt waar. Het was een fijne plek voor hem. Hij kon heerlijk chill liggen tussen de sinaasappelbomen. Ja. Rustig parkeerplaatsje. En het zwemmen was fantastisch. Dus we zijn er nog een keer terug naartoe gereden zelfs. Ja, inderdaad. Voor onze vent. En op nummer 1? De absolute nummer 1. Molveno. Ja. Oh, daar heeft hij toch genoten. Zeker. Zo vast. Fantastisch. Helemaal, hij was heel meer voor hem alleen. Ja. Ondanks dat het midden van de zomer was en dat er nog veel mensen lekker wouden genieten van het water. Ja, ja, ja. Dat is jammer voor hun, want het was allemaal van Nesta. Ja. Oh, die kan toch genieten van zwemmen. Ja. Fantastisch. Dus, die had daar wel geweldig. Zeker weten. Ja, dat was echt genieten. Vond leuk voor ons alle drie. Wat ook superleuk fietsen daar. Ja. Dus ja, dat was de top 4 voor Nesta. Wat betreft het reizen met een hond. Ik dacht, misschien is het wel leuk om wat dingen te delen. Wat betreft het reizen met een hond. Als het warm weer is, gebruiken wij een koelmat. Wat is nou een koelmat? Voor als je dat nog niet kent. Het is ook handig voor de mensen. Als je het in een heel warm gebied zit en je wilt het koud hebben, kun je ook zelf gaan opliegen. Als je een beetje wat afkoelen, kun je er zelf ook inderdaad prima op gaan liggen. Echt heel, heel erg lekker. Ja, die kun je leggen op zijn mand of bij ons in de bank, want hij ligt in de bank. En dat blijft lekker fris. Je kunt hem ook in de koelkast leggen, dan is hij natuurlijk nog frisser. En dat is een ideale manier om het in warme temperatuur een beetje doenbaar voor hem te houden. Als het heel warm is, leg ik ook een frisse of een natte handdoek op hem, op zijn rug. En zo blijft het eigenlijk prima doenbaar. En als die buiten ligt, hebben we een paraplu die de zon een beetje tegenhoudt. Want hij gaat altijd midden in de zon liggen, onze vent. En dan... en als het te koud is, dan krijgt hij een deken over zich heen. Dus verder is hij niet verwend of zo. En dan even denken, ja, de plekken waar je gaat staan, dat het lekker natuur is. Dus dat hij daar lekker kan wandelen, hij of zij. En zwemmen in Nesta's geval was natuurlijk een mooi groot pluspunt. Maar ja, dat spreekt hij uiteraard voor zich. Dus dat is niet iets heel speciaals. Ja, dat was het wat betreft honden. Als jullie nog vragen hebben wat dat betreft, stel ze gerust. Ook wat betreft een steffert. Reizen met een steffert is nog net ietsje specifieker zoeken. Maar goed, hebben jullie daar vragen over, horen we het graag. En dan, wat heb je bijgeleerd? Wat heb ik bijgeleerd? Het afgelopen jaar. Ah, dat ik het volhouden met dat mens. Dat is al een prestatie op zich. Ja, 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 ja. Afzien, afzien. Hij zit bij een praatclubje, mensen. Gewoon geloof me. Online allemaal, het kan niet anders. En wat hebben we voor de rest vooral geleerd? Ja, dat we een topteam zijn. Dat vind ik dat toch? She is on top, I'm the team. Zeker. En verder, inderdaad. Elke citaat. Ja. Goed. Ja.
Dat was in het begin wel een probleempje. Yes. Maar zelfs met onze e-bikes kunnen we perfect opladen. We hebben al zelfs hadden we wel een klein beetje dat wat minder stroom, maar dat was geen goede weer geweest. En e-bikes opgeladen, maar eigenlijk zelfs dat was geen enkel probleem. Nee, gaat prima. Zeker als je in het zuiden bent in de winter, dan is dat prima te doen. En water, daar staan we van te kijken dat we met 100 liter water eigenlijk ongeveer een week toekomen. Ja. Want we drinken er niet van. Het is enkel douchen, koken, handen wassen, zulke soort zaken. Maar dat is dus toch niet slecht, denk ik. Nee, als je weet dat je gemiddelde mensen al 100 liter water gebruikt voor een douche te pakken. Ja, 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 precies. En wij douchen er dan 3 keer mee. Dus trots op ons. Ja. Doen we goed. En, nee, we stinken niet heel hard. Hakt een beetje van de temperatuur mee af, maar goed. Wees blij dat wij achter het scherm zitten voor jullie. En dan, even denken. Onze hond verwend is. Onze hond is verwend. Ja. Die zwaar verwend. Dat was die al, ja, maar het is er ook nog meer op geworden. Huh? Wat? Wat? Ik weet het. Voilà, daarom. En dat we super blij zijn dat we uit de red race zijn. Ja, inderdaad. Dat is wel een van de voornaamste. Ja. Want we gaan werken wanneer dat we willen, we gaan fietsen wanneer dat we willen. En we doen gewoon ons ding wanneer dat we willen. Ja. Er zit geen stress meer, we moeten niks meer. Nee. Het enige wat we moeten was optasten in Barcelona voor ons ma. Klopt, dat is gelukt. Maar zeker toen we even terug in België waren, merkten we het gelijk. Ja. Maar, de drukte. We kunnen niet meer al winnen. Nee, absoluut niet. Nee, absoluut niet. Dus dan is het juist fijn om weer terug lekker op pad te zijn. En het bevalt ons heel goed. Ja. Het is een fantastisch leven. Het past bij ons. We houden van reizen, we houden van avontuur. We hebben nog steeds geen aantaltum. Denk nee. Ook niet dat die eraf gaat komen. Nee, klopt. Nee. Want we genieten ervan voor vier. Ja, zeker weten. Zeker weten. Dus we kunnen het aanraden? Ja, zeker vast. Absoluut. Als wij het kunnen, kunnen jullie het ook. Ja. Maar dan hebben we nog onze gemiddelde financiën, die dat we ongeveer opdoen. Dit is wel exclusief onze fietsspullen. Ja, want dat is niet zo van toepassing voor mensen die gewoon willen camperen. Nee, inderdaad. Maar ik zal ook gelijk, we hebben een diagram gemaakt en we zullen die er heel even bijsteken. Ja. En we doen ongeveer gemiddeld per maand iets van €1.564 op. Ja. Gemiddeld. Klopt. En dat is natuurlijk inclusief Spanje. Spanje is wel een stuk goedkoper. Dat is in alles natuurlijk. Ja, het is berekend over een heel jaar. Ja. Dus we zitten ook België bij, Spanje, ja. Italië, Duitsland, Slovenië. Ja, klopt. Dus, maar we zitten aan ongeveer 3% van ons budget. Gaan door gas? Nee, wasseretten. Tegen de 50 euro. Per maand ongeveer? Ja. Meestal gaan we 1 keer per maand wassen en in 1 keer alles. Ja. Je hebt dat wel gezien, bijvoorbeeld in Latsch. Met de winkelkar. Met die winkelkar. Vol met de was. Ja. En dan hebben we ook nog bijvoorbeeld gas is bijna €60. Zorgverzekering in België is €80. €70. €70. Ja. Camperplaatsen, daar betalen we natuurlijk niet zo heel veel voor. Dus gemiddeld iets van €80 per, klopt, per maand. En dat komt omdat we in de zomer natuurlijk een aantal keer op campings hebben gestaan. Dus dat heeft natuurlijk wel flink erin gehakt. Dan hebben we natuurlijk uitstapjes. Denk aan kastelen bezoeken, de grotten, whatever. Watervallen, elektriciteitscentrales, noem het er maar op. We kunnen het zo gek niet verzinnen. En dat kost ongeveer €90 per maand. Ja. Dan verzekeringen en wegenbelasting van de camper. Dat valt in België ook heel goed mee. Klopt, nog geen €100. Per maand. Ja. Prima. Ja. Dan komen internet en abonnementen. Dat is een redelijk grote uitgave, want dat is toch al bekend, direct 10% van ons maandelijk budget. Dat is hier in Spanje wel net iets duurder. Ja, klopt. Internet, want ja, we hebben een lokale simkaart. Ja. Die kunnen we upgraden, of tenminste opladen.
prepaid simcard. Ja. Maar in Italië was bijvoorbeeld 200 gigabyte voor 20 euro. Ja. Hier is het 20 euro voor 30 gigabyte. Klein verschil. Dus... Ja. En dan moeten we onder andere de vlog mee uploaden. Ja. En werken. En werken. Dus ja. En dan hebben we diesel en peage. Ja. Dat is ook een flink budget. Flink deel van ons budget. Zeker met de huidige dieselprijzen. Ja. Klopt. Bijna 20% van het budget elke maand. Ik zat te kijken, dat is 18%. Dus, ja. 280 euro. Ja. En natuurlijk ook een paar keer peage gehad en zo. Maar ja, diesel, ja. We razen heel traag. Maar je maakt toch telkens. Zeker op de weegjes dat we soms pakken. Ja. Berg pas op, berg pas af. Ja, klopt. Ja, en terug naar België, ja. Heen en terug. Die heeft er ook wel flink aan bijgedragen. En dan? Het grootste budget gaat uit naar jouw wekelijkse boodschappen. Bezigheid. De boodschappen. Ja. En gemiddeld zijn we ongeveer 720 euro kwijt. Ja. Bijna 50%. Ja. Dat is eigenlijk echt onze grootste uitgave. Zeker, ja. Ja, dus daar kunnen we niet buiten. Dus, ja, we moeten eten en drinken. Daarom. Met de weekboodschappen is het wel efficiënter. Ik merk wel dat je dan minder rommel koopt. Dat zeg je goed. Ja. Zoals snoepen is sowieso heel weinig bij ons. Ja, dat doen we eigenlijk niet echt. Ja, ik eet dus een stukje chocolade of zo. Maar... Ik denk dat het grootste budget vooral naar mijn brood het gaat. Ja, waarschijnlijk. Het is een broodeuter. Ja. En goed, verder al gewaagd worden. Hè? En voor mij veel fruit. Maar inderdaad, ja. En ja, daar buiten hebben we natuurlijk fietsreepjes en zulke soort dingen. Maar dat heb ik allemaal niet meegeteld, want dat is voor jullie niet van toepassing. Ja. Maar dat is dus de grootste uitgave. Ja. En zo redden we het dus met 1500 euro ruim. En dat is een stuk minder dan dat we vroeger uitgaven. Ja. En, dus ja, dat was het. Dat zijn de kosten. Ja. Valt allemaal dus heel erg mee. Inderdaad. Moet wel veel vrijstaan, want camperplaatsen, campings, ja, dan tikt het echt heel gauw veel aan. Vooral campings. Vooral campings. Ticket, want camperplaatsen, als je 7 dagen dan 10 euro de nacht, dat is 70 euro, dus dat valt nog te overzien. Ik had iets uitgeregeld, dat zou 310 euro per maand zijn, moest je elke nacht doen. Klopt. Maar ja, we hebben alles bij en je hebt heel veel gratis camperplaatsen ook, waar je gratis kunt lozen en waterpakken. Ja, te vinden op Park 4 Night, zoals jullie wel zullen weten intussen. Maar dus, inderdaad, daar kun je wel echt op bezuinigen. Ja, en dus dat zijn onze uitgaven. Zo is dat. En ja, dat was ook gelijk deze extra vlog. Ja. Maar hopen dat jullie ervan genoten hebben en hopelijk iets hebben van bijgeleerd. Ja. Als jullie vragen hebben, wederom, stel ze. Ja. We beantwoorden ze graag. En hartelijk bedankt aan iedereen voor te kijken en onze nieuwe volgers en mensen die we zijn tegengekomen thuis deze raas. Ja. Allemaal hartelijk bedankt. En tot ziens. Om er zo'n leuke ervaring van te maken. Ja, dat het afgelopen jaar zo'n fantastisch succes geweest is. En de enorme steun van mijn ouders. Ja, absoluut. Super bedankt. Ma, we love you. Very much. Ja, hartelijk bedankt voor alles. Ja. Want zonder jullie zou het niet mogelijk zijn geweest. Nee, dat klopt. En, dat klopt. We missen je. Ja, we missen je wel. Inclusief Nesta. En als je misschien nog even naar Portugal zou kunnen komen, je weet ons te zitten, hè? Ja. Dus ja, maar dat was zo wat voor deze extra vlog. Zeker. We hopen dat jullie ervan genoten hebben. Ja. En tot de volgende gewone vlog. Ja, jullie zien zaterdag ons weer terug. Ja, tot dan. Tot dan. Doei.